Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. De wedstrijd in ADO Den Haag staat voor de door. En in de onrin naar dat thuisduel binnen de omstandigheden van Cambuur net optimaal om te trainen. Hudde Wien, een soort Rijn de oranje dagen. Nee, het is even net zo onlokkelijk om profvoetballer te wezen. Langs de zijkant zorgen we echt de diehards die het wel bij de training komen te zien. Zoals clubicoon Johan Grote. Cambuur riet hem taal op de wedstrijd in ADO Den Haag. Waarin 1 oren speel je zul in vergelijking met de wedstrijd van Oranje weekend in Telstar. We hebben Kieftenbelt vorige week eigenlijk wat misbruikt. 3 wedstrijden in een week. Dat just dan ik. Dat jou toch zelf kan. Die jongen, ik krijg een liedje poppen. Die is 's nachts een protte wekker. En dan ik op die leeftijd dan knallen op het kunstje. Dus dat wisten we wel met Nicky Soeren. Soeren komt er echt om? Ja, dat vind ik wel. Maar meer, ja. Net alleen Nicky Soeren. Maar ik verder... wat hebben we nog meer? Tony Rolke. Ja, die kan ik net meer uit de basis horen. Dat begint nog echt te komen. Hè. Die had genialiteit met afwerken. Stoerle Ottersen. Ja, ik moet eigenlijk Arnau Cassas. Het begint echt... Ja, er is echt strijd om de plakken. Alleen je maakt net de volle wisselen weer. Dat moesten we in het begin. Nou, dan wordt het onsamenhangend. En nou maar we worden goed een maatje na de eerste 24 minuten naar vorige week. Het is deze week bij Cambuur een week met goed nice. Tariq Messera verlengt zijn contract met een jaar en blijft rond de mei 2022 bij de club. Maar dat net alleen nog, de assistenttrainer Jeroen Burghout hier wat nice te melden. Hij kreeg een verleden week te jaren dat hij talent is, de opleiding, coach in het betellen voetbal. Ik ben al, denk ik, op mijn 18e ben ik begonnen. Ik ben nu 40, dus dan zit ik al 22 jaar in het vak als coach. Ik vind, je moet ambitieus zijn. We hadden het er net ook over. Het geeft je ook, hou vast, een richting. Ja, dan is dit een heel belangrijk moment in mijn, als mijlpaal in mijn trainingsloopbaan. Want uiteindelijk wil je over een paar jaar ook op je eigen beentjes gaan staan. Het zal heel intensief worden, dus ik zal ook 's avonds veel in de studieboeken moeten en veel op pad. Maar dat vind ik niet echt. Dat is ook mijn interesse en een stukje, hoe moet je het zeggen, je wil jezelf ontwikkelen, dan moet je er ook wel hard voor werken. En daar hou ik ook zelf ook wel van. Ik denk dat ik eerst nog even goed assistent moet zijn, veel moet leren, veel ook van toegevoegde waarde moet zijn voor een hoofdtrainer. Ja, en als de kans zich op den duur voordoet en ik ben er klaar voor, ja, dat ik dan wel een stap wil maken om bij een club zoals bijvoorbeeld Cambuur, bij zo'n type club, om daar te gaan starten. Ja, dat zal maar uiteindelijk het doel over 5 jaar wel zijn. Type Cambuur of Cambuur? Cambuur. Zoals onkundige Ian Wiersering in de opstelling van Cambuur voor de wedstrijd in ADO. Kieftenbelt rekkert zijn basisplak kwijt. Soeren zakkert er toch een plakje op het middenveld. En daar toch kan Matthias Natti waarin de basis beginnen. De wedstrijd tussen de beide middenmotoren is er een die het vooral gaan wordt door een minuut stilte. Vanwege de explosie in Den Haag. Justernacht, waarbij het 4 mensen om het leven kwamen, is er voor de wedstrijd 1 minuut stilte. Cambuur neemt het op in ADO Den Haag dat net op volle oorlogsterkte is. Want het mist onder oren clubtopscorer Daryl van Miechem en ex-onvierder Alex Schalk is er net bij. Cambuur is de betere ploeg in de eerste helft en hier gaat Jeremy van Mullum op avontuur. Hij vindt Balk, die speelt de bal naar Alhaf. Boetenom komt Messera. Dit is een hele mooie onval. En hij wordt belenen met een doelpunt. Het is de jongen die zelfs de onval opzette. Jeremy van Mullum, die uiteindelijk het eindstation is. En hij zet Cambuur op voorsprong. Een heel mooie onval. En de centrale verdediger. Maar ja, zuiver haast een spitse goal. Want hij komt heel goed naar de eerste peel. Vassie man. En kan de bal binnen zitten. Een mooi begin dus voor de Ljouwerters.
ADO dan aan de orenkant. Dat gevaarlijk wordt. Hier via een schot van Jari Vlak. Dat Thijs Jansen nog alle moeite mee had. Zocht Darije Kalezic, de coach van ADO. Er gebeurt in die eerste helft net zo gek. Volle Cambuur wordt benammen gevaarlijk via Jippenbal efter de verdediging van ADO. Dit is Remco Balk met de voorzet, maar Pauwels kinder krijgt net bij. Dat is wat het bij Cambuur ontbreekt in die eerste helft. De eindpaas die is heel tijd krijgt net goed. Terwijl er geen kans komen kan. ADO dan, dat voor het skoft echt nog gevaarlijk wordt. Maar de spits, Lee Bonus, Noord-Ierse spits, die bal weer de hoorrekken. Maar een fantastische redding hier van Jansen op het schot van die spits die het al 6 doelpunten maken. En hier wel heel dichtbij doelpunt nummer zo'n wie. De hoekskop dan die teruit volgt. Nou kun je er op een eigen koers uitkomen. Het schot van Laurens Wut van der Liene helle terug. Remco Balk. En zou mijn Cambuur van geluk spreken dat het mij een voorsprong het skoft ingeeft. De tweede helte dan, waarin ADO Den Haag op jacht ging naar de liedmaker. Maar dan helpt dit net mij voor zelfs Remco Balk. Hij wordt afloten. Wat is er dan gebeurd? Onbegrip bij de spits van Cambuur. Maar scheidsrechter Martin van der Kerkhof had zien dat hier de bal over de line west had. Het is eens net wie te nemen of dat Xavier. Maar de assistent scheidsrechter zei van Wol. En dus gaat deze grote kans net terug. Aan de andere kant ADO met een goede mogelijkheid van Jari Vlak. Uit de hoekskop van de rechterkant. Nee, de fans krijgen het nog net warm van het spul van Cambuur. En hier via Jari Vlak wie ADO dus dicht bij de INI'en. Op een Jari Vlak hier. Die door de basis stiert van het doelpunt. Want dit is een prachtige paas. En het is ook heel mooi aanmaken terug Lee Bonus. Die dan het feestje met de fans van Cambuur viert. Die binnen er net echt toe te spreken. En het smiet Bonus uiteindelijk een gele kaart op voor Provo Sherrien. Maar dan lijkt het in een keer helemaal iepen bij Cambuur. Dan doogt er wat net met de dekking. En die spits, hij maakt het wel heerlijk hoor, hè. Dit maakt er voor zelfs net van. Die provocatie die hem uiteindelijk een gele kaart kost. Maar Cambuur zullen weer oprechtje matten. Dat ken je misschien met Michael de Leeuw die het invallen is. Wol een vrije trap van de Kerkhof, de scheidsrechter, wol daar net aan. En hij gliedert het gewoon uit. Dus hier is net zo volle aan de haan. Cambuur dan met Tony Rulke. Goeie voorzet op de Leeuw. Pauwels met Scott. Appel voor Hens. En de bal gaat op de stip. Scheidsrechter van de Kerkhof. Sjoerd Hens bij ADO. Bij Steven van der Sloot. Ja, het is Hens. Het is nevens de reglementen een hensbal. En dan gaat hij op de stip. En dan is het Michael de Leeuw die de 2 van maakt. Hij shit Cambuur. Nee, in alle gevallen de voorsprong. En misschien ook wel naar de oerwinning. En dan boert het Cambuur het dochs nog om. Dezelfde de Leeuw krijgt hier de gele kaart. Want hij had de voet te heeg in het duel met ADO-verdediger Boachi. ADO zet nog 1 keer aan in die slotfase om dochs nog een puntje te hellen. Het schotje van Bonus. Maar de redding is van Jansen. En dat is uiteindelijk het laatste wapenfeit van deze wedstrijd. Feest om Cambuur kant, want de Leeuwarden winnen met 2 van ADO. Het wie mooiste, het wie merger, maar de 3 punten die tellen. Henk, waar bist het meest tevreden naar deze 2 zwierbevochten overwinning op ADO? Dat we de 2 meidjes kunnen. Dat we nice aan klap, hè. We verspelen hem zelf en dan laat hij niet riepen. Dat we toch eens oprichten kunnen en die wedstrijd winnen. Daar ben ik hartstikke tevreden over. Wat dacht je, als die aanvallers het niet doen, moet ik het maar doen? Nee, dat niet. Maar ja, ik had de bal, ik dribbel goed in. Ik zie Balk mooi vrij. Nou, die draait open. En op dat moment denk ik, ja, ik moet gewoon doorlopen nu. Want ja, Balk is natuurlijk weg nu. En nou, ik maak een goede vooractie en Tariq ziet me ook geweldig. Ja, en ik schiet hem goed binnen. Dat is een lekkere goal. Ja, een aanval uit het boekje. Ook meerdere schijven, voorzet. En jij als een echte spits komt bij de eerste paal. Ja, nee, ik ben er absoluut blij mee. Het is geweldig eigenlijk. Wie het een moeizame wedstrijd? Poeh. De eerste helft maar sta ik al een meidje. Hè?
De kreeg zij van mij niet een hele dikke kans, maar dan moest het eigenlijk al een beetje. En de tweede helft wist dat het moeilijk werd, hè? Want zij spelen eigenlijk alles lang op die spits, tweede boom. En ze winnen fysiek eigenlijk wat sterker dan huis. En nog geen we de mogelijkheden om te counteren. Hè? Op het moment dat de bal over de lijn, net over de lijn, dat de bal alleen voor de keeper zit. Ja, dat ken ik je weinig zien. Maar ja, de momenten om te beslissen lijnen er. Is hier al vaker bij ons. Het is gewoon, je moet elkaar gunnen en de juiste persoon zien. Zoals de eerste helft kreeg je ook 1 kans van Ilias volgens mij. Ja, als hij hem terugtrekt op Diemers, dan staat hij ook helemaal vrij en dan schiet je hem ook binnen. Dat zijn denk ik de momenten die je dan wel moet zien. En ja, dat gaat dan misschien nog fout, maar moeten we van leren en snel oppakken. En als we dat sneller zien, dan gaan we veel meer scoren. Er staan dan in de eerste divisie werd we 2 koprenners hebben. Excelsior en FC Volendam hebben 36 punten. Excelsior had de wedstrijd minder spelen, is die daarom boppen. Cambuur vinden we weerom op het 8e plak. Door de overwinning op ADO behouden de Leeuwarden de ontsluiting bij de subtop. En dus kunnen de Leeuwarden omheen zien. Onderaan is Vitesse nog altijd de hikkensluiter. En dat zal ik nog wel even sableeuwen. Door die 27 minpunten die de Arnhemmers kregen. Na 2 wedstrijden zonder oerwinning behelpt Cambuur weer het volle poen in ADO Den Haag. Na weekend spelen de Leeuwarden op vreedje in de Graafschap. En dus binnen wij er op sneeuwwer met een nieuw Cambuurjournaal. Ontan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vierda Vermogensbeheer.